Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Schorsing SBB-directeur wordt statutair afgehandeld. Minister Stanley Suropawiro van het ministerie van Grondbeleid en Bosbeheer heeft aangegeven dat de kwestie rond de schorsing van Ruben Ravenberg, directeur van de Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, volgens de geldende statuten zal worden afgehandeld. Dit staat volgens hem los van berichtgeving die in de media is verschenen. De bewindsman deed deze uitspraak voorafgaand aan een vergadering van de Raad van Ministers. Hij benadrukte dat het belangrijk is dat organisaties die onder zijn ministerie vallen goed functioneren en dat de rust binnen deze instellingen worden hersteld. Ravenberg heeft in de media aangegeven dat hij de schorsing door de Raad van Commissarissen niet accepteert. Suropawiro stelt echter dat staatsbedrijven zodanig moeten opereren dat zij bijdragen